ben Paul Jones van Timelife en ik presenteer u Sounds of the 60s. There she was, just a walking down the street singing. Deze en vele andere nummers staan op deze supercoole cd. En natuurlijk staan alle nummers ook op deze cd die je gratis krijgt met aanbetaling voor €4,95. Deze cd is dat. Hallo, die cd, ja. En eventueel kunt u ook deze cd ontvangen als u nu direct bestelt met onderstaand nummer. En natuurlijk krijgt u ook deze cd, inclusief btw, als u nu bestelt. Deze cd wordt mede mogelijk gemaakt door Timelife. Hallo, ik ben Paul Jones van Timelife en ik presenteer Sounds of the 60s. Nou, ik ben de statistiek mee. En ik ben dus eigenlijk de stem van Paul Jones van Timelife. De wereldberoemde muziekfanaat. Ja. Ja, ik ben het gewoon. Statistiek, maar je hoort het ook misschien aan mijn stem. Ik ben Paul Jones van Timelife. Nou, ik werd eigenlijk min of meer gedwongen door Paul Jones Incorporated. Ik werd opgebeld op mijn mobieltje en ze vroegen of ik... Nou, ze zeiden van kom nu naar de studio's, Universal Studios en kom even opnemen. Ja. En ik kwam daar en het was direct gewoon, jij gaat hier zitten en jij gaat nu gewoon praten als Paul Jones. En als je het niet doet, dan zullen wij eens even... Sorry.